Welkom bij de Kat Koelno podcast. Hey allemaal, welkom bij een nieuwe podcast aflevering van de Kat Koelno podcast. En vandaag heb ik de gast Petra Maas. Hey Petra, welkom. Hey Kat, heel leuk. Wat leuk dat jij in mijn podcast bent. Ik zal even een kort stukje vertellen. Jij bent familie van mij. Ja. wij komen uit een hele grote familie. En het grappige is dus dat wij elkaar helemaal niet zo goed kennen. Vind ik dus heel leuk. Want dan kan ik dus aan jou vragen, wie ben je en wat doe je? En dan weet ik het antwoord gewoon niet. Nee, echt heel bijzonder, Kat, vind ik ook. Hè? We zien elkaar wel op social media en dan denk ik ook van, hey, tof. Maar het rare is inderdaad dat wij familie zijn en ik eigenlijk, zoals je al aangeeft, ook helemaal niet weet wie jij bent. Dus wie weet een eerste stap. Dank je voor de uitnodiging. Graag gedaan. Zou je eens wat over jezelf willen vertellen? Wat doe je zoal? Dat soort vragen zijn altijd heel lastig voor mij, want ik denk, wat bedoelt ze nou? Dus ik ga het een beetje op de laatste 5 jaar richten, omdat ik de laatste 5 jaar het idee heb dat ik steeds meer doe wie ik ben en wat ik ben. Dus daar richt ik me een beetje op in deze podcast, omdat ik ook merk dat ik eigenlijk steeds blijer word. 5 jaar geleden heb ik namelijk mijn eigen bedrijf opgericht en ja, ik ben daar best trots op. Begonnen zeg maar als levensmiddelentechnologie en technoloog en dan heb ik het over mijn professionele carrière. Dat vond ik heel leuk. Iets in de techniek trekt mij, maar ik miste een stukje bezieling in die wereld, in de levensmiddelentechnologie. Ik heb hele leuke dingen gedaan. Ik ben productontwikkelaar geweest. Ik ben productieleider geweest. Maar steeds miste dat stukje bezieling. En toen kwam er een punt in mijn leven dat ik met mijn ex-man in België woonde. En hij daar werkte en ik daar tijdelijk niet werkte. En toen heb ik me laten omscholen tot leerkracht en het bloed kan dan of stroomt waar het niet gaan kan. Ik kom natuurlijk net als Kat uit een onderwijzersfamilie. Het feit dat je zeg maar met kinderen aan de gang kunt, ook de meer coachende, nou belerend klinkt dan een beetje tochtig bijna, maar dat stuk in het onderwijs sprak me wel aan en ik heb me toen om laten scholen. Ik heb toen 10 jaar zeg maar in het basisonderwijs gewerkt en 5 jaar geleden besloot ik van dat in het basisonderwijs werken heel leuk was. Vooral de bezieling met kinderen en ook het idee dat je er echt toe doet in die zin dat ik vind het heel fijn dat mensen zich kunnen ontwikkelen. Dus dat stukje, het ontwikkelingspotentieel, spreekt me aan. En ik dacht, ik wil dat op mijn manier vormgeven en in een klas zit een soort van basis, maar ik merkte dat ik steeds trok naar kinderen die net iets anders nodig hadden of met op een andere manier benaderd toch makkelijker uit de verf kwamen. Dus toen voor mezelf begonnen. En mijn bedrijf heet Leef Leer, omdat ik denk dat leren en ontwikkelen veel verder gaat dan het schoolse leren en waar ik me voornamelijk mee bezig hou is hoogbegaafde en of hoogsensitieve kinderen. En dan ook nog degene die juist nog niet helemaal ontdekt hebben wat er nou precies aan de hand is. Dus die wel een soort van schuring voelen van hey, het is anders of het gaat anders. En met die kinderen mag ik werken. Dus wow. Even heel kort. Ja. En wat doe je dan? Coaches of? Begeleiden vind ik eigenlijk een mooiere term. Want ik denk niet dat deze kinderen in die zin gecoacht moeten worden. Maar
Wat ik eigenlijk, wat de hoofdtak is van wat ik doe, is peerbijeenkomsten begeleiden. Dus peerbijeenkomsten zijn bijeenkomsten waar kinderen die allemaal hoogsensitief, hoogbegaafd zijn, mogen zijn wie ze zijn. En dus eigenlijk elkaar spiegelen. En ik faciliteer dat dan en ik bedenk activiteiten. Maar eigenlijk zijn die activiteiten meer het schip of de kapstok waarbij dingen mogen gebeuren. En eigenlijk is het mooie dat hoe meer ik achteruit durf te gaan zitten, des te meer de kinderen het zelf laten gebeuren. Dus in die contacten met een ontwikkelingsgelijke wordt zoveel bespiegeld, besproken, genormaliseerd. Kinderen mogen daar zijn en krijgen daar een positief, realistisch zelfbeeld. Dus dat is eigenlijk de grootste tak. En daarnaast ben ik sinds kort ook digitaal bezig om voor leerkrachten mijn kennis en ervaring te delen in YouTube-filmpjes. Omdat ik hoop dat leerkrachten daardoor een beetje gevoel krijgen van wat zou kunnen werken voor deze kinderen. Ja, dus wat de kinderen mij ook bespiegelen van nou, dit vinden wij fijn of op school zou het helpen als... Nou, dat probeer ik te vangen in YouTube-filmpjes. En dat is eigenlijk heel, heel recent. Ja. En daarnaast... Heel leuk. Ja, heel leuk. En eigenlijk is dat een beetje ingegeven door de bijzondere tijd waar we in zijn. Dus dat is in stroomversnelling geraakt. En dat is ook uit mijn comfortzone. En ik vind het ook heel leuk om mezelf dan weer op een andere manier te ontwikkelen. Ja. Ja. En heb jij, want waarvoor heb je gekozen voor die hoogsensitieve kinderen? Heb je daar zelf iets mee of hoe kom je daarbij? Nou ja, goed, met het ouder worden kom je tegen uitdagingen, zeg ik dan. Hè, of loop je tegen bepaalde patronen aan en daar ga je naar onderzoeken. En sommige dingen worden bewust en sommige dingen komen spontaan aan het licht. Toen ik als leerkracht aan het werk ging, eigenlijk al heel snel, misschien wel in de tweede week toen ik als leerkracht werkte, triggerde ik een jongen zo dat ik bijna letterlijk een stoel naar mijn hoofd kreeg. Dus echt, die jongen die was zo... Die voelde zich zo onbegrepen door mij en die werd zo door mij getriggerd dat hij zo boos werd dat hij echt meubilair gooide. En dat was dan voor mij eigenlijk de aanleiding en het startpunt voor mijn zoektocht. Onbewust op dat moment. Omdat de schoolleider toen ik vroeg van wat is hier gebeurd, tegen mij zei die jongen is hoogbegaafd. En ik terugging lezen in mijn PABO-boeken en ik kwam... eigenlijk niks kon vinden over hoogbegaafdheid. En toen ben ik daar in gaan zoeken, omdat ik die jongen zeg maar wilde begrijpen. En er steeds meer achter kwam, hey, dit gaat niet alleen over de jongen, die gaat ook over mezelf. Dus dat stukje is meer onbewust. En die hoogsensitieve kant, die gaan sowieso al vaak samen. Als je hoogbegaafd bent, ben je vaak ook sensitief en omgekeerd ook. Dus er zit wel een relatie. Nou, die zorgt dus soms voor ongemakken. Dus ongemakken in die zin dat die grote gevoeligheid soms... dat ik dat soms ervaar als... hoe moet ik dat nou zeggen? Enerzijds natuurlijk heel mooi, want die gevoeligheid maakt dat het leven heel intens is. Maar die intensiteit kan ook heel remmend werken soms, dat stuk. Ja. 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 Ja, en als je goed weet wat het is en waar het vandaan komt, dan is het extra, dan is het natuurlijk ook heel lastig. En op het moment dat je de antwoorden vindt en hier heeft het mee te maken, dan wordt het natuurlijk makkelijker van. Ja. Nou, en ook wat natuurlijk. Wat eigenlijk heel mooi is, ik ben helemaal niet zo van labels, eigenlijk wars van, want ik geloof veel meer in een stuk neurodiversiteit, hè, dat... alle mensen bepaalde kenmerken hebben. Wat het mooie is van als je wel een label uitspreekt, of in ieder geval clusters van persoonseigenschappen, dat je ook daarmee een soort van handvaten krijgt om jezelf beter te begrijpen en daarbij ook minder hard te oordelen naar stukken van jezelf.
En dat heeft mij wel heel erg geholpen. En nou, mijn zoektocht kan nou kinderen helpen om, hoop ik, voor hun 50ste erachter te komen van, hé, wat wringt nou soms in mij? Of wat merk ik nou van die persoonskenmerken? Dat stuk. Ja, cool. Ja. En ik vind het ook mooi dat je zegt van, het hoeft niet in een hokje. Het is weet je, en dat wordt natuurlijk altijd een beetje negatief gezien, maar als je inderdaad, je kan het ook kernwoorden of eigenschappen noemen, en dan kan het verhelderend zijn, maar is het niet beperkend. Nee. En het hoeft ook te, weet je, soms zijn is een label wat je ergens aan geeft ook niet per se om te zeggen van nou, het is nou eenmaal zo en punt. Maar ook kan het een soort uitgangspunt zijn om verder op onderzoek te gaan. Ja, ik denk dat zo zie ik het ook echt een beetje van, god, het is een richting waarin je mag gaan zoeken van, wat herken ik daarvan en wat ga ik accepteren en waar wil ik misschien iets bijschaven. Maar het is een richting om te zoeken en dat maakt je zoektocht soms makkelijker, waardoor je makkelijker tot de kern kunt komen en ook makkelijker echt kunt doen waar je blij van wordt en waar je talenten liggen. Dus zo zie ik het eigenlijk een beetje. Ja. Heel tof. Ja. Hey, en ik vind het fascinerend. En dat platform, daar gaan we straks nog eventjes een linkje naartoe doen, zodat mensen die dat geïnteresseerd zijn dat kunnen bekijken. Hey, en je had het al eventjes eigenlijk had je het al een beetje over rijkdom, omdat je het ook had over van dat je zelf hebt ontdekt van dit vind ik heel tof om te doen. En maar rijkdom gaat natuurlijk ook voor heel veel mensen over geld. Ja. En ik ben ook wel nieuwsgierig naar, wat heb jij van huis uit meegekregen over geld? Nou, raar om te constateren, maar eigenlijk misschien niet eens zo heel veel. Omdat geld eigenlijk niet zozeer een gespreksonderwerp was in mijn familie. Materiële zaken eigenlijk ook niet zo ter zake doende werden geacht. Dus het was vrij sober. Eigenlijk best wel gewoon sober. Mijn moeder werkte niet, mijn vader werkte alleen. We hadden geen tekort. Dus, die soberheid had ook wel een hele mooie kant, vond ik altijd. Want als ik nu naar mij als mens kijk, word ik gewoon heel blij van kleine dingen. En ik denk juist die sobere basis, dat die maakt dat je ziet dat die rijkdom eigenlijk niet in materiële dingen zit. Dus wat heb ik meegekregen? Eigenlijk een soort van basisgevoel van geluk die onafhankelijk van geld is. Dat is het eigenlijk. Oh, cool. Cool. Ja. En stel dat je wel, dat je gewoon wel geld hebt, of als je geld hebt, waar geef je dan graag aan uit? Wat vind je belangrijk? Of leuk? Nou, belangrijk, dan gaan we de clichés noemen, hè. Eigenlijk zou ik dan geld willen investeren in gezond blijven. Maar eigenlijk geef ik heel veel geld uit aan persoonlijke ontwikkeling. Dus bijvoorbeeld studies, cursussen, boeken, dat soort dingen. Maar als ik dus geld uitgeef om echt plezier te hebben, dus gewoon omdat het kan, zeg maar, dan vind ik kleren en vooral schoenen. Ik heb een soort van schoenentik. Dat vind ik leuk. Ik word blij van de mooie schoenen, van hoe ze lopen en hoe ze eruit zien. Ja, dat. Oké, dus je hebt ook een walking closet met schoenen. Ja, zo'n beetje, ja. Ja. Walking on my blue suede shoes. Ja, nee, ik vind schoenen echt heel fijn. Ja. Wat grappig. Oh, dat had ik echt niet verwacht. Dat vind ik leuk. Soms kan je wel zo'n soort idee hebben bij iemand van hoe iemand is. Ja. Oh, wat grappig. Hey, en als je, Petra, als jij nou nog maar één tientje zou hebben, ja, niet voor altijd, maar gewoon zo, weet je wel, je hebt een laatste tientje. Wat zou je daar dan mee doen? Nou, definitely, die vind ik echt bijna heel makkelijk, met een goede vriendin op het terras lekker koffie drinken. Ja. Ja. Oké. Okay. En als je een tientje vindt op straat, als het een cadeautje is?
Ja, een cadeautje bedoelt dat ik hem aan mezelf zou mogen besteden. Is dat de intentie van de vraag? Nou, of? Nee, dat je een tientje vindt en ja, dat je het niet verwacht had. En dat je denkt, hey. Ja, dat vind ik eigenlijk een hele lastige en ik weet niet waarom. Maar misschien zegt dat dan wel van... je zou kunnen denken van ik ga iets leuks voor mezelf kopen, maar dat vind ik altijd nog heel lastig. Ik vind het dan wel fijn om geld te delen met anderen, maar geld aan mezelf besteden vind ik buiten af en toe schoenen kopen lastig. Ja. Oké. Okay. Ja. Ja. Interessant. En over dromen. Als geld geen rol zou spelen. En je, ja, weet je, het komt uit de kraan of je hebt de boom in de tuin staan of nou ja, zoals. Ja. Ik weet niet of jouw ouders dat vroeger zeiden, maar mij zegt, het geld groeit me niet op de rug. Ja. Dat het er wel zou zijn. Ja. Wat zou je dan, hoe zou je leven er dan uitzien? Wat zou je dan doen? Het rare is dat ik dan juist nog veel soberder zou leven dan nu. Want dan zou ik denk ik een klein huis in Portugal kopen. Waar de wereld in Nederland ervaar ik soms toch als heel snel en veel. Dan zou ik... Denk ik naar een land gaan waar het tempo gewoon veel lager ligt. Ja, dus dat. Maar zou je nog wel doen wat je doet? Of ga je dan... Ja, wel, ik zou wel... Ik zou wel een tuin beginnen, maar ik zou wel creëren. Want mijn laatste ontwikkelingen, zeg maar, hè, wat ik net met je deelde, dat platform, heeft ook met creëren te maken. Dus het heeft... te maken met een stukje kennis en ervaring en misschien zelfs wel levenservaring koppelen aan een product. En van dat creëren, dat stukje creëren, word ik echt heel blij. En nu is het zo dat je, nou dat ik ook in mijn andere werk gewoon doe en daarnaast creëer, maar dan zou ik toch meer me op dat creëren willen richten. Ja. Ja. Als je de enige op de wereld zou zijn, wat zou je dan doen? Zwemmen. dan zou ik heel veel wandelen en zwemmen. Want ik word ook heel ontzettend blij om gewoon in de natuur met mijn rugzak achterop en dan gewoon wandelen. En eigenlijk zijn dat misschien wel de meest gelukkige momenten in mijn leven. Dus dan zou ik dat doen. Ja. Eigenlijk zou ik dan misschien wel heel, heel gelukkig zijn. Ja, en dan hoeft er verder niet zoveel. Nee. Maar ik, volgens mij kan ik dat herinneren inderdaad, dat ik jou op Facebook heb gezien van het Pieterpad en zo, van dat soort wandeltochten. Ja, en het rare is, als we het dan over persoonlijke ontwikkeling hebben, waar ik ook heel blij van word, van ontwikkeling in het algemeen, maar ook persoonlijk dus, want ik denk, als je kinderen begeleidt, mensen begeleidt, kan het niet zo zijn dat je daar zelf ook geen passie voor hebt, hè? Om toch dingen te ontdekken en te blijven ontwikkelen. Maar de ontwikkeling die je doormaakt als je alleen zo'n wandeltocht maakt en hoe je daar met jezelf geconfronteerd wordt, is eigenlijk niet met de methode te vangen. Het is, vind ik zelf, een hele mooie manier. Ja. En dan ga je ook in je eentje? In je eentje? Nou, niet altijd, maar de mooiste tochten heb ik wel in mijn eentje gemaakt. En dan mijn rugzak achterop. En dan in het begin ben je een beetje angstig nog. Dan ga je boeken, zeg maar, van bed and breakfast of van kleine hotelletjes. En later ga je gewoon op pad en dan zie je wat er op je pad komt. En het grappige is dat je dan stukken van jezelf ontdekt die je nooit voor mogelijk had gehouden. En dat je ook allemaal mensen tegenkomt, allemaal wijze mensen en zulke boeiende gesprekken hebt, dat zo'n wandeltocht gewoon zo bijdraagt aan inzichten in jezelf. Dus ja, dat vind ik heel, heel fijn. Ja. Wauw, klinkt goed. Klinkt goed. Ja, ik heb het nog nooit. Ik ga wel veel op reis in mijn eentje. En dan ga ik ook wel op pad, maar dat is toch anders dan een wandeltocht maken. Ja, ik heb nog altijd zoiets gehad, want ik heb niet zoveel met wandelen. Maar dat is niet waar hoor, maar dat dacht ik altijd. Het vertraagt heel erg. En dat is heel fijn. En ook dat lijfelijke bezig zijn. Ik heb de neiging om nogal in mijn hoofd veel te denken. En op het moment dat je gaat wandelen, dan merk je gewoon dat gedachten rustiger worden.
Dat is ook heel fijn, een bijkomend fijn effect. Ja. Ja, ja. Nou ja, ik loop nu dus wel, want ik heb me op een gegeven moment het doel gesteld om eerst met 5000 stappen, toen 7000 en toen 10.000 stappen per dag. Maar goed, zo'n Camino of zo'n Pieterpad, dat is natuurlijk wel iets meer dan 10.000 stappen. Dus ja, dat maar ik denk niet dat... Ja, ja. Hoeveel stappen is dat per dag? Ja, hoeveel is een kilometer? 1000 stappen. Ik denk dat je een stap per meter. Ik loop dan een beetje afhankelijk van het terrein tussen de 15 en de 20 kilometer. Ja. En dat is goed te doen, hè? Ook ongetraind, zeg maar. Ja. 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 Leuk. Nou, klinkt inspirerend. Hey, en je zei al een beetje van wat het met je doet, hè? Dat het je van je hoofd naar je lijf toe brengt. En je gaf al eerder aan van dat je ook geleerd hebt van te kijken naar de kleine dingetjes. Ja, dus ja, eigenlijk wel een logische vraag. Wat maakt jou rijk? Een besef vooral, denk ik. En naarmate ik ouder word, merk dat eigenlijk steeds meer indaalt dat besef dat het helemaal eigenlijk niet om de grote dingen in het leven gaat, maar dat de kleine dingen zo groot zijn. De gewone dingen, dat iemand de moeite voor je neemt om een kopje thee te zetten, dat je dochter blij belt van hé, dat is gelukt, dat je een kind ziet lachen of helemaal iets ziet ontdekken van wow, zo had ik het nog niet gezien. En de contacten met fijne mensen, dat maakt mij heel rijk. En vooral dat besef, hè, dat ik dat besef heb mogen ervaren. Ja, dus juist wegbewegen van dat materialisme maakt mij rijk. Heel grote paradox, maar zo ervaar ik het wel echt. Ja. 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 Helemaal eens hoor, ik voel het ook zo. Maar dat is natuurlijk de reden waarom ik de vraag stel. Ja. En als het, ja, ik vind het altijd leuk om met mensen over hun goud te praten. En met goud bedoel ik dan de inzichten, de kennis, wat je hebt opgeduikeld in je leven tot dusver. Dat noem ik eigenlijk het goud. En wat zou jij als jouw grootste goud zien? Nou, eigenlijk is die voor mij heel duidelijk. Het moment waarop ik besefte dat ik de eigen regie over mijn leven heb. Dus dat ik het stuur in handen heb en dat ik kan sturen waar ik naartoe wil. Dat wil nog niet zeggen dat ik dat altijd durfde. Maar het moment dat dat indaalde, dat besef, dat was zo'n keerpunt in mijn leven. En vanaf dat moment ga je steeds meer sturen in de richting die je zelf wil. En dat gaat met vallen en opstaan. Maar dat vind ik het grootste gouden moment, ja. Wauw. Ja. Mooi. Ja. En ja, dat vind ik al heel inspirerend. Maar dus, je hebt vast nog wel meer inspiratie te delen. Dus ik was even nieuwsgierig. Wat is jouw favoriete boek en waarom? Ja, en dat zijn van die vragen, Kat. Hè? Dan denk ik, wat bedoelt ze nou? En dat hoort een beetje bij, denk, hoogbegaafdheid / hoogsensitiviteit. Dan krijg ik bijna een R. Wat bedoelt ze nou op het gebied van privé? Een kinderboek? Een coachingsboek? Een boek op... Dus, nou ja, dan krijg ik echt zo van error. Ik heb zoveel boeken natuurlijk die iets aangeraakt hebben. Een beetje aanhakend in mijn grootste goud is The Strength Finder van Tom Roth. Ik weet niet of je dat kent. Dat is een boek. En Tom Roth die gaat er eigenlijk van uit. Heel veel mensen zijn bezig met te fixen wat er niet goed genoeg in hunzelf is. En deze man, dat is een managementboek. Die kijkt juist wat je wel goed kan. En zegt jou dan van, als je dit goed kunt, passen deze en deze rollen bij je. Dus het is een hele andere manier van kijken naar jezelf. En die past eigenlijk een beetje bij je eigen regie nemen. Van, maar als ik juist op die koers ga varen, dan kom ik veel meer bij mijn eigen weg. Dus dat boek past een beetje bij mijn grootste goud. En die past eigenlijk ook heel mooi bij mijn visie op onderwijs, waar ik in onderwijs nog heel vaak zie dat
Dingen die niet zo goed gaan gefixt moeten worden. Hè? We moeten allemaal bijles spelling en bijles lezen om allemaal de beste lezers, of in ieder geval op een bepaald manier te kunnen lezen, dus meer curatief. Waarom gaan we nou niet uit van de talenten van mensen? Hè? Bijvoorbeeld op een VO, voortgezet onderwijs, moet iedereen wiskunde alle vakken op een bepaald niveau doen. Maar wat als je nou een denkniveau hebt van een VWO'er, maar je kunt toevallig niet zo goed wiskunde? Betekent dan dat je, omdat je geen wiskunde kunt doen, op een ander niveau moet leren? Terwijl, nou ja, dat soort gedachten, hè, van waarom kijken we altijd naar hetgene wat niet zo goed gaat in ontwikkeling? Waarom kijken we niet veel meer, en eigenlijk doe je een beetje hetzelfde volgens mij, waarom kijken we niet naar wat het goud van mensen is, de talenten, en haken we daar niet veel meer op in? En een andere grote inspiratiebron daarin is de hockeycoach van de dames hockeyelftal, wat goud gewonnen heeft. Die ging dus altijd uit van hetgene wat niet zo goed ging, tot hij juist de talenten van zijn speelsters ging gebruiken. En toen hebben ze uiteindelijk goud gewonnen. Dan ben ik even de naam kwijt. Ik ben heel slecht. Ja, ik heb ook niet zo heel veel verstand van sport. Maar, nee. Maar de naam die opkomt is Tom. Maar ik weet niet waarom. Ja, Tom. Maar ik, ja, sorry, nou ja, dat. Dus, dat zoeken meer, we nog even op. En dat zetten ja, we dat dan zoeken in de we show op. Notes. Ja, maar... dus het eigenlijk uitgaan van overvloed in plaats van, van schaarste. In mensen, in geld, in alles. Ja. Wauw. Ja, dat is mijn grootste goud. Ja. Ja, inspirerend. En ja, I totally agree natuurlijk. Want ja, dat is ja. Ook hoe ik het zie. Ik heb het altijd zo... Ja, er was toen eens iemand die zei van... Je moet niet een konijn op zwemles willen doen. Ja. Een beetje dat gevoel, ja. Weet je wel. Je moet op alle vlakken moet je een zeventje halen. Terwijl als je nou zou focussen op je talent, dan kan je misschien wel een 10 worden in waar je nu een 18 bent. Ja. Hoe cool is dat? En dan wordt het leven veel moeitelozer van. Ja. Ik heb vrije school gedaan, hè, dus voor mij, ik bedoel, ik heb natuurlijk wiskunde. Ik heb nog, zeg maar, les gehad in de tijd dat wiskunde nog niet verplicht was. Dus ik heb het nooit geleerd. Volgens mij bedoelen we precies hetzelfde. Hè? Ja. Waarom moet iedereen, in Nederland zeggen ze ook de zesjescultuur, degene die het niet zo goed kunnen, moeten naar de 6. Maar daarmee impliceer je ook dat degene die het heel goed kunnen, geen 8 mogen scoren. We moeten allemaal een beetje... Waarom? Ja, precies. Ga lekker uit van je kracht. En ik zeg altijd, do more of what makes you happy. Dus ga gewoon, weet je, dan kan je er nog beter in uitblinken. Hoe cool is dat? En het kost je minder moeite. En iemand anders heeft weer... super veel talent voor wiskunde. En die kan daar dan weer lekker zijn hele ding mee doen. En maar vooral dan vullen we elkaar super gaaf mee aan. Ja, maar vooral het kost je minder moeite. En daarmee, als het je dus minder moeite kost, word je ook een blijer mens. Dat geloof ik echt. Ja, het is natuurlijk altijd wel een interessante vraag. Die krijg ik dan wel eens terug. Van, moet het dan allemaal makkelijk zijn? En moet je de hele tijd happy zijn? Nou, dat bedoel ik helemaal niet. Dat bedoel ik helemaal niet. Nee. Heel mooie aanvulling. Nee, is niet hetzelfde. Maar als je in je talent staat, kun je je daarin ontwikkelen. En dat gaat niet moeiteloos. Integendeel, ik denk dat het misschien juist wel veel meer de kern raakt en daardoor soms moeilijker is. Maar je komt meer bij wie jij bent en daardoor word je gewoon een fijner en ook blijer mens. Mooi. Je had het al eventjes over een inspiratiebron, de coach. Maar heb jij nog andere mensen die jou inspireren? Of ondernemers, maar het mogen ook of leraar of filosofen. Maakt mij niet uit. Ik vind Krishnamurti, ken jij zijn werk? Wat ik heel mooi van hem vind, is dat ik als kind... best wel een tocht gehad heb van, dat gaat dan over mijn gevoeligheid, van niemand snapt mij, er zijn eigenlijk te weinig woorden om mijn gevoelsleven te kunnen duiden. En toen ik deze man las, die man schrijft in mijn beleving zo gelaagd, dat ik denk, eindelijk iemand die mij volledig snapt. En dat stuk van, ik ben niet...
gek is misschien een groot woord, maar ook er zijn meer mensen die mij snappen. Dat stukje normalisatie was voor mij bijna als thuiskomen. Zo van, oh gelukkig, er is iemand die woorden kan geven aan mijn de grote gelaagdheid in mijn gevoel. Dus hij was voor mij heel belangrijk, de ontdekking van zijn werk. En dat gaat dan meer over persoonlijke ontwikkeling. En misschien heel clichématig, maar regelmatig kinderen die mij inspireren om meer in het hier en nu te zijn. Lachende kinderen en kinderen die blij zijn. Eigenlijk gaat het daar volgens mij gewoon om gewoon blij zijn met wat er gebeurt en lol hebben, onbevangenheid. Ja, dat is de mooiste inspiratiebron die je maar kunt hebben als mens volgens mij. Ja, hoop, onbevangenheid, blijheid. Ja, ik voel me iedere dag verguld met de kinderen die ik tegenkom op mijn pad. Ja. Wauw, mooi. Ja. En ik vind het nog leuk om nog een paar dingen over jou te vragen. Ja, ik vind het zelf, ik weet niet of ik hem zelf zou durven beantwoorden, maar als je mij echt zou kennen, dan zou je weten dat, puntje. Die is wel grappig, want die heb ik al eens ooit ergens anders beantwoord. En ik kan een veilige versie geven en dan zeg ik dat ik van frikandellen speciaal houd. Dus, dat is guilty pleasure. Misschien een iets persoonlijkere, dat ik lang niet zo extrovert ben als ik misschien overkom. Dat ik eigenlijk heel introvert ben. Ja. Ja. Oké, mooi. Ja, dat is eigenlijk van een leraar best wel, dat verwacht je niet, zullen we maar zeggen. Als je tenminste, de definitie van introvert, extrovert wordt ook vaak verkeerd begrepen, heb ik het idee. Ik heb zelf ook heel lang gedacht dat ik extrovert was. Ja. Ik denk, daar heb ik ook een mooi boek, Stil van Susan Cain. Die legt heel mooi uit hoe het komt dat extroversie zo gewaardeerd wordt in de westerse maatschappij. Terwijl ik denk, hoe mooi is het eigenlijk als je introvert bent? Of hoe mooi is het dat die twee naast elkaar bestaan? Dus dat vind ik ook echt een leestip. Voor mij ook echt een eye-opener. Ja. Ja. En waar ik dus achter gekomen was voor mezelf, wat ik best wel een eye-opener vond, was dat heel veel mensen het idee, tenminste dat had ik zelf ook, dat introvert te maken en extravert te maken heeft met hoe je communiceert. Maar het heeft veel meer te maken met hoe je oplaadt. Dus dat je, als je extravert bent, dan krijg je juist heel veel energie van onder de mensen zijn. En dan pak je juist die energie. Terwijl als je introvert bent, dan ben je iemand die het prettig vindt om alleen te zijn. En die kan dat heel goed. En als ze in groepen zijn, dan gaat juist de energie wat naar beneden toe. Ja, heel herkenbaar. En mooie vraag ook. Ik denk dat er veel meer leerkrachten juist introvert zijn. En in het huidige schoolsysteem krijg je dan eigenlijk weinig tijd om op te laden, ook door de dag heen, omdat je constant in een groep met 25 kinderen bent, wat ook impliceert dat jouw prikkelniveau oploopt. Er is weinig ruimte en tijd om even weer bij jezelf te komen. Zeker nu er continu roosters zijn. Wat ook volgens mij voor heel veel leerkrachten gewoon echt lastig is. Ja. Ja, dus een stukje werkdruk met zich meebrengt. Dat zeg je wel mooi. Want dan had ik het toevallig inderdaad laatst ook met een vriendin over. Die ook docent is. En die zei, in mijn pauze moet ik in de gymzaal de hele bende in de gaten houden. Ja. Terwijl dan heb ik echt nodig om eventjes aan de oplader te gaan. Ja. Om die lessen gewoon goed te kunnen doen. En dat is best wel, de een kan dat natuurlijk beter dan de ander. Ja, zeker. Maar dat is best wel heftig. En daar wordt eigenlijk niet zo echt rekening mee gehouden. Maar goed, misschien moet je daar dan als docent ook zelf wat meer voor opkomen. Zodat ook in het onderwijssysteem misschien eigenlijk eens een keer een beetje oor is voor dat.
Dat stukje, ja. Ja, maar dat zou ik mensen wel gunnen, ja. Ja, want er zijn natuurlijk veel discussies over werkdruk in het onderwijs. Maar ik denk met dat soort hele kleine inzichten dat er een groot verschil gemaakt zou kunnen worden. Ja. Ja, en dat is dan voor de docenten, die er dan nog weer optimaler voor de leerlingen kunnen zijn. Ja. Die ook gewoon in deze tijd gewoon hele andere dingen nodig hebben als vroeger misschien, omdat ze zoveel prikkels hebben. En wat jij zegt van, nou, die overgevoeligheid, die hoogbegaafdheid, ik bedoel, dat zie je natuurlijk ook nu steeds meer. Ik weet niet of dat er meer voorkomt, maar ik denk dat er gewoon wat meer duidelijkheid over is. Ja, dat denk ik ook. Gewoon meer oog voor neurodiversiteit, hè? Ja. Ja. Mooi hoe je dat noemt, neurodiversiteit. Ga ik onthouden. Ja. Nou, nog ook over jouzelf. Ben ik nieuwsgierig naar, wat is jouw grootste levensles of grootste levensinzicht of een groot levensinzicht? Eigenlijk hebben we het al een beetje over gehad, hè, wat mijn grootste goud was, van dat ik zelf de regie heb. Ja. Die is heel mooi, vind ik zelf. Ja, en eigenlijk wel dat er veel meer nieuwe... dat je zelf de regie hebt, maar dat je ook altijd opnieuw mag beginnen. Dat stuk, dat elke dag een soort van blanco blad is. Ik heb heel lang de overtuiging gehad van, het staat allemaal vast, hè? Het is al voorgeprogrammeerd, maar dat blijkt veel minder waar te zijn dan dat ik aannam. En dat maakt ook dat je een stukje vrijer door het leven kunt gaan. Ja, dat. Ja, ik denk dat het ook afhankelijk is van hoe je ernaar kijkt. Ja, zeker. Ja. Ja, tof. Alles is kwestie van perspectief, hè, Kat? Nou, daar kom ik ook steeds meer achter. Dat, vind ik dat is wel gaaf, want als je dan denkt van, ik voel me machteloos of ik zie het niet. En als je dan anders gaat bekijken, dan zie je het in één keer weer wel. En dat is dan zo grappig, want dan ben je in één keer niet meer machteloos. Ja. Zo simpel is het eigenlijk. En tegelijkertijd misschien ook zo ingewikkeld. Ja, er zit een paradox in, hè? Ja, behoorlijk. Ja. Ja. Het thema wat mij heel erg aanspreekt, waar ik ook een beetje onderzoek naar aan het doen ben, dus daarom gooi ik die vraag er toch altijd even in. Veerkracht. Wat denk jij dat is en kun je dat leren? Nou, dat is echt die sluit heel mooi aan bij mijn doelgroep. En ook bij mezelf, denk ik, hè, want ik ben mijn doelgroep en omgekeerd, denk ik. Veerkracht kun je zeker in mijn optiek... leren is een raar woord, maar kun je ontwikkelen, noem ik het liever. En ik denk dat de ultieme veerkracht is in het hier en nu durven zijn... Dus noemen ze met een heel moeilijk woord, dysfunctionele copingstrategieën. Dingen die je zelf aangeleerd hebt, die niet meer helpend zijn, los durven laten. Zodat je gewoon in het hier en nu kunt zijn. En veerkracht ontwikkelen gaat volgens mij dus over alle niet helpende patronen die je in je leven aangeleerd hebt, los durven laten. Ja, zo zie ik het een beetje. Dat begint volgens mij met zelfinzicht bij kinderen. Hè, van hoe komt het nou dat jij dit zo ervaart? Wat kun je daarmee? En ik denk dat zelfinzicht de eerste stap is op weg naar veerkracht. Wauw. Dat is een mooi antwoord. Ja, dat is wel grappig. Want zeg, dat heb ik nog nooit zo gehoord. Dus dat vind ik heel leuk. Nou, ook dat leuk dan. Ja. Heel veel mensen zeggen van ja, dat je meeveert. Ja, dat is ook natuurlijk zo. Maar... Ik vind het wel mooi deze, ja. Dus die gaan we even meenemen. Nou, dankjewel voor het compliment. Super. Vind ik een compliment. Ja, dat is het ook. Absoluut. Mooi. Nog heel even over inspiratie. En over het hier en nu gesproken. Wat lees je, luister je en kijk je op dit moment? Ja, en dan moet ik zeggen, kijken heel lastig. Want ik kijk al 5 jaar geen tv meer. En dat valt me eigenlijk heel prima. Als ik kijk, kijk ik heel bewust, dan ga ik liever naar de bioscoop om heel bewust prikkels, dat gaat over bewuste prikkelreductie.
Ik luister op dit moment heel veel van de Rolling Stones. Op de een of andere manier vind ik dat heel fijn op dit moment. Maar dat verschilt heel veel. Ik hou van Bach, ik hou van Marillion, ik hou van techno vind ik lastiger. Maar het is heel breed, maar op dit moment Rolling Stones. En ik lees op dit moment een boek over positieve psychologie. En ik lees eigenlijk heel vaak vakliteratuur en veel te weinig gewoon ook literatuur. En dat is wel een stukje waar ik misschien zelfs door jouw vraag wel van denk, hé, daar wil ik wel meer van. Ik merk in het algemeen dat ik meer wil van schoonheid. Ik hou heel erg van schoonheid. Ja. Oh, interessant, interessant. Ja. Ja, nee, dat is wel grappig, want ik lees dus ook eigenlijk nooit romans. Nee. En nou ja, over literatuur. Ik heb vroeger wel, natuurlijk voor mijn school heb ik heel veel literatuur moeten lezen. Dus daar was ik op een gegeven moment een beetje mee klaar. Maar ik zat er wel laatst over na te denken van, ik lees eigenlijk alleen maar inderdaad persoonlijke ontwikkelingsboeken. Ja, ik ook. Die allemaal hartstikke fantastisch zijn. En ik lees er wel, nou, bijna wel één per week, zeker. En, maar toen dacht ik, oh ja, maar dat is nog een heel ander genre. Dat is ook interessant, weet je wel. En als je toch, weet je, daar kan je ook dingen van leren. Ja, dat is grappig, hè. In de positieve psychologie zijn er twee stromingen die zeggen van een mens kan blij worden van zelfontplooiing, maar kan ook blij worden gewoon om blij te zijn. En dat stukje zelfontplooiing, daar ben ik heel erg mee bezig geweest de afgelopen 15 jaar. En ik denk, soms mag het ook gewoon zo zijn dat je blij bent, gewoon omdat het kan of omdat iets mooi is. En dat stuk, ja, ik neig er eigenlijk op dit moment naar om gewoon dingen te doen omdat het fijn is of omdat het mooi is, zonder specifiek aanwijsbaar doel. Ja, episch. Oh, resultaat. Om een resultaat. Ja, meer episch zeg ik dan in mijn leven. Ja. Ja. Ja, maar dat is wel mooi dat je dat zegt, want dat is inderdaad wel, nou ja, de dingen die je ook noemt van het wandelen bijvoorbeeld. Nou ja, het team hier in het moment zijn. Het kijken naar de kleine dingen. Het genieten van, nou ja, van de natuur of van, nou ja, de simpele dingen. Ik kan inderdaad ook gewoon zo'n soort van ultiem happiness moment hebben. Dat ik gewoon ergens loop en in één keer denk, oh, de kosmos of zo, weet je wel. Ja. Dan ook zo super erg realiseer van, ik loop hier nu op deze plek. Hoe gaaf is dat? En daar kan ik dan ook zo ontiegelijk de schoonheid van inzien. Ja. Ja, en dat is wel echt gaaf als je dat kan. Dat je ook de ruimte hebt en de tijd neemt, of ik weet niet precies wat je daarvoor, maar dat je dat ook kan ervaren. Ik denk dat dat ook een stukje met hoogsensitiviteit te maken heeft, met de intensiteit van dingen die binnenkomen. En ik heb het net ook heel erg gehad over van, ik doe bepaalde dingen bewust niet, omdat mijn prikkelniveau dan oploopt. Maar dit is echt de mooie kant van hoogsensitiviteit. De intensiteit van schoonheid heel goed kunnen doorvoelen en doorzien. Ja, ik heb ook een hele fotoserie bijvoorbeeld gemaakt van roestige dingen, omdat ik die zo mooi vind. Ja. De schoonheid en de lelijkheid, zeg maar. Dat kan ik ook heel erg van genieten. En ik loop elke avond, want ik woon hier dus aan het IJ. Ik loop elke avond net voor zonsondergang naar het IJ om de zonsondergang te zien. Kijk. Dat is ook een soort standaard ding geworden. En als ik het niet gedaan heb, dan mis ik het echt. En ja, hij dat is elke dag uit zo mooi. En dan denk ik, ja, maar het is zo'n koestermomentje dat je denkt van, ja, of het bos in de herfst. Oh my god, hoe mooi. Hoe mooi. Nou ja, schoonheid in kleine dingen. Het zit in de kleine dingen. Hoe mooi. Ja. En kinderen inderdaad. Lachende kinderen. Oh, kinderen die lol hebben. Ja. Die zullen kunnen lachen om iets heel simpels. Ja. Dan denk je van, wat zijn we toch serieus geworden met z'n allen. Nou, dat hè. Dat onbezonnen kind in jezelf weer kunnen vatten. Ja, dat gun ik iedereen eigenlijk. Dat is zo rijk. Ja. Ja. Wauw. Tof. Nou, dan gaan we een pleidooi voor houden, mensen. Hey, en Petra, heb jij misschien nog ander advies voor onze luisteraars? Dat je zegt van, nou, ik heb een mooie quote of weet ik veel, iets. Weet je, ik denk dat we de kern heel erg geraakt hebben. En ik vind advies soms ook best wel een beetje zo belerend. En ik wil helemaal niet belerend zijn. Ik wil eerder inspirerend zijn. En
ik denk dat blijheid en de dingen die mij verguld maken, dat ik die mag delen, dat dat meer inspirerend is. En advies, daar wil ik eigenlijk van wegblijven, Kat. Ja. Cool. Dat vind ik ook een mooi advies. Ja. Maar het is ook wel mooi wat je zegt, want het is natuurlijk zeg maar het belerend, wel of niet belerend zijn. Dat is ook in mijn leven altijd een soort dingetje. Je wil je inderdaad inspireren. Je wil niet mensen gaan vertellen wat ze moeten doen. Dan moeten ze het zelf weten. Ja. Mee eens. Heerlijk. Goh, hey, Peter, waar eens. Ja, we zijn het zo eens. Laten we over familie zijn. Dat is ook leuk. Ja, waar we mee gaan eindigen is, waar kunnen we jou vinden? 1 december lanceer ik mijn website, Digi Homeschool heet het. En daar ga ik alles wat ik hier eigenlijk verteld heb, dat leren volgens mij heel nauw verbonden is met spelen en dingen ontdekken. Einstein zei al, spelen is de hoogste vorm van onderzoeken. Dat ga ik in die platform echt vormgeven, zodat ouders daar ook iets mee mogen van. Ga met je kinderen spelen, ontdekken. En nou, ik denk dat dat de weg is, dat je dan je weg in het leven kunt vinden. Cool. Nou, ik vond het een heel leuk gesprek, Petra. Dank je wel voor je inspiratie. En leuk dat ik je een beetje beter heb leren kennen. Hoe grappig is dat, hè? In een podcast, maar liefst. Leuk. Ik vond het ook heel leuk. En ik merk... als je mag vertellen waar je blij van wordt, dat doet heel veel goed. Dus ook aandacht voor elkaar. Nou, misschien is dat mijn advies. Mensen, heb meer aandacht, oprechte aandacht voor elkaar. Wat als we elkaar echt zouden zien, Kat? Ja, mooi. Oh, daar eindigen we mee. dankjewel voor dit. Graag gedaan. Dankjewel voor het luisteren naar deze podcast. Mocht je willen connecten of meer informatie willen hebben, dan kan je me vinden op LinkedIn en op Instagram @katkolno. Tot de volgende keer. Ciao.